video. Het is weer ballonnenweer. Dat is altijd heel leuk om ballons te zien. En het is hier het moment eigenlijk konijns te buiten te genieten. En daar is een ballon. Die heeft hier van dezelfde kant komen lijkt altijd. Dus daar is er eentje. Prachtig toch. Word ik altijd heel blij van mijn ballons te zien. Dus daar vaart er ook al een ballon. Die heb ik wel gemist. Dat wel, want die vaart al een beetje verder dan die andere ballon. Maar je denkt die weer op dezelfde plaats opstijgen. Dat is zo echt aan een garage. Waar ze echt heel veel plaats hebben. Want ze gaan richting de markt. Dus dat is wel cool natuurlijk. Echt wel leuk. Dus we gaan daar maar eens kijken of dat ze aan de andere kant weer opstijgen. Dan hebben we goede beelden. Dat is wel positief natuurlijk. Het zijn eigenlijk wel heel vaak dezelfde ballons. Dat is wel leuk eigenlijk om te herkennen. Dat is er zo eentje. Daar zie je hem dus. Varen, hij zit er bijna achter. Achter het huis. Voilà, hier is hem terug. Je hebt gisteren kunnen zien dat ik buiten stond om heel veel ballons te fotograferen en ook om heel veel te filmen van de ballons. Mijn passie is eigenlijk begonnen toen dat ik als klein kindje hier tijdens de vredesfeesten altijd mee mocht met mama, met oma naar de markt. En dat is natuurlijk heel leuk, want er zitten eigenlijk heel veel ballons die op de markt liggen dan. En dat was dan nog met nog niet echt heel veel speciaal shapes. Maar echt nog heel veel gewone ballons. En dat was voor mij eigenlijk al meteen van wauw. Dat je dit kunt meemaken als klein kind is gewoon wauw. Toen, niet veel later, ben ik mogen meegaan varen met Shana en Gunther van Kampenhout. Dat was dan een wedstrijd van Shana. Als je die cd uit dat singeltje kocht, dan kon je dus meegaan varen met een grote luchtballon. Ik natuurlijk direct gaan kopen, ook omdat ik wel fan was van Shana natuurlijk ook wel, maar ook gewoon puur om te kunnen gaan meevaren met een ballon. En ik had nooit kunnen dromen dat ze mij dat hadden uitgekozen. Dat was ook voor mij van... die beelden zijn ook gekomen op de televisie, die zijn dan gekomen in de Lode Loper. Dus ik ben al een paar keer op de televisie geweest, mensen. Ik ben echt een VV, hè. Dat heeft ook in alle kranten gestaan dat ik heb mogen meevaren. Er waren natuurlijk, er was nog iemand die gewonnen had op dat moment. En dat was echt heel leuk, want dan krijg je ook een diploma dat je mee mogen varen hebt met een grote luchtballon. En dat was toen met modemakers. En dat was echt een heel leuke ervaring. Natuurlijk, als je hebt mogen meevaren met een luchtballon, dan is de passie nog groter voor eigenlijk ballons te gaan volgen. Om ballons te hebben eigenlijk en om daar iets leuks mee te doen. Dus ja, niet veel later natuurlijk, als het dan vredesfeesten was, was het nog vol een bak. Omdat je toch wel een beetje al hoe weet, omdat je toch al elk jaar naar de vredesfeesten gaat. Hoe het dan met elkaar, de warme lucht, de koude lucht erin gaat, hoe dat gaat. Dus ik weet eigenlijk al heel veel er eigenlijk van hoe dat eigenlijk een luchtballon in zijn werking gaat. Hoe dat ze dat dan eigenlijk de lucht in krijgen en hoe dat dan gaat dalen. Heb ik besloten om uiteindelijk een Facebookpagina te maken. Facebookpagina heet Ballonvrienden. Maar niet alleen op Facebook. Toen in de tijd zijn we daar wel mee gestart. Maar omdat dat dus groot succes had en ook omdat we weten dat Instagram en Twitter ook wel een goede rol spelen eigenlijk in de mensen hun leven. Ook TikTok trouwens. Hebben we besloten om daar dan ook in verder te gaan. En om nog meer op social media te gaan zitten. Om nog meer eigenlijk onze passie te kunnen delen. Elke keer als wij een ballon zien, dat maakt niet uit of het dezelfde is of niet dezelfde. Wij zullen daarnaar staan te kijken of het... of dat er een kind wordt geboren, denk ik. Dat zou ik best uitleggen. En dat is echt heel leuk, eigenlijk, om dat te zien. Welke ballon zou ik nog graag willen zien? Ik hoop dat ze ooit een ballon maken van K3. Of van gewoon puur genoeg maar van Sinterklaas. Omdat eigenlijk onze stad is eigenlijk ook wel een beetje de stad van de Sint. En dat zou echt wel heel leuk zijn en cool. Als ze daar ook een ballon van kunnen maken. En dat dan een beetje een special shape is van onze stad eigenlijk. Dat lijkt me wel leuk of zo. En dan Sinterklaas misschien zo'n ballon vasthoudt. En Sinterklaas, de stad van de Sint. En dan op die ballon, de stad van de ballons of zoiets. Dat vind ik echt wel leuk eigenlijk. Welke ballon vinden jullie het mooiste? Wat ik het mooiste ballon vind, is eigenlijk de Fox. De Fox is hier een paar jaar geleden geweest. Dat was 2 en 5 jaar.
Maar hij is toen niet opgestegen of ik heb hem niet kunnen zien. En dat is eigenlijk wel een ballon die me eigenlijk wel heel vaak bijblijft. Ik heb het ook al tegen vrienden gezegd dat ik die graag zou willen zien. Maar ik weet niet of dat mogelijk is, omdat hij er ook nog nooit meer teruggekomen is eigenlijk. Is het omdat hij nooit heeft mogen opstijgen? Ik weet het niet. Maar in Duitsland vaart hij wel nog. En dat is echt wel een ballon waar ik echt om kan huilen. Dus dat wel. Dus die ballon is me echt wel heel vaak bijgebleven. En dat zal me ook altijd bijblijven. Ja, ik zeg het, wij maken echt superveel foto's. Dus dat wil zeggen, als het vredesfeesten zijn, om even op terug te komen, dat we dan van om 7 uur er staan voor de ochtendvlucht. En dat we s'avonds er opnieuw terug staan. Of in de namiddag voor. Dus in de namiddag hebben ze dan de gasballons. En in de avond de gewone ballons en de special shapes. En dan staan we daar gewoon opnieuw. En dat is zo 3 dagen lang. Dus, en dat is vanaf dat dat dan gedaan is, totdat het weer terug is, stellen we eigenlijk af. Ik doe ook ieder jaar mee met de grote ballonloop, omdat dat toch wel ook een geluk is dat het met ballons te maken heeft. Dus daar doe ik ook ieder jaar mee eigenlijk. En dat is ook zo'n beetje, ja, omdat dat met de ballons te maken heeft. En dat is ook al kei leuk. Dan staat meestal mijn broer op de markt om de luchtballons te trekken, omdat ik dan nog aan het lopen ben natuurlijk. En dat is wel heel cool om dat eigenlijk allemaal wel een beetje mee te maken. En daarmee ben ik zo'n grote passie in luchtballons. Dus moest je daar nog vragen rond hebben, moet je het altijd stellen. Maar volg zeker onze pagina's eigenlijk. En moest je een ballon zien en je wilt dat graag bij ons delen, dat kan gewoon. Je kunt het wel versturen via Bolstar, dus bolstar@outlook.be. Of u stuurt het gewoon naar onze pagina's die we hebben natuurlijk. Dan mag je dat ook gewoon sturen en dan zet ik jouw naam daarin van wie die foto komt natuurlijk. Dus ik hoop dat je dit een leuke video vond. Dus zeker een duim omhoog, vergeet niet te abonneren en morgen zijn we weer.